Harkemasse Boys stiet op het ene na laatste plak in de derde divisie. Joet kan de nummer 10, VVOG uit Huddewiek, op bezitten. Een verslag van Frederik Wijma. Trainer Henk Hedder pakte na een serie van 8 nederlagen uit de laatste 2 wedstrijden 4 punten en wil graag meer zien van zelfs tussen zien VVOG. Maar de eerste kans is voor de gasten uit Huddewiek. Een vernietig schot van Samir Meraki. Correct aan de goede kant van de peel. Allereerst vanuit het eegpunt van de Harkieten. Vlak voor het skof dan een vrije trap die het heel vlug naam wordt. Terug Harkemasse Boys. Met Oebeles Kokker. Met een fantastische slalom. En Henny Bouwjes die viert dan die bal erin te schoppen. Een 100% kans voor Henny Bouwjes. Hij krijgt hem op maat. Maar biedt dan de enige verdediger van VVOG nog te vinden op het doellijnen. Maar wat oerbloed is de corner. En ook die wordt weer gevaarlijk. De keeper liet de bal los, maar de bal wil wel net het netje in. Een onvervalste scrimmage. En dan is er weer Oebeles Kokker. Let op Oebeles Kokker. 1 man, 2 man, keeper voorbij. En daar is dan het doelpunt voor Harkemasse Boys. Henny Bouwjes met het deze keer wel aanronden. Maar wat een fantastisch voorwerk van Oebeles Kokker. De Maradona van de Woorden slalomt terug alles en iedereen heen. En dat betekent de voorsprong voor Harkemasse Boys. Vlak voor het skoft in VVOG. En vanzelfs volg je er dan nog 45 spannende minuten. Wat heet, dit is een heel knap schot van Jeremy de Graaf. Maar ook een prachtige redding van Erich Jansema. En dus blijven de Harkieten op voorsprong staan. En dan wordt de wedstrijd goed uitspelen. Net een soort kozen, maar hier is het Jorko van Hezel die het goed teruggeeft. En Oebeles Kokker, docht hij het dan zelf nog een keer? Nee, het lopje misleert, maar de punten zijn binnen. Harkemasse Boys wint van VVOG. Ik denk dat de boetewacht meer paniek had dan u zelf. Want ja, het bloed voetbal natuurlijk en het kan elk moment we omkeren. Hè. Alleen nog ja, bij mij bleef dat we 0 punten pakten. Want ja, iedereen die weet het programma voor de komende 2 weken. Nou ja, dat wordt 2 potjes punten sprakkelen en dan ja, dan zien we wel waar we staan.